called you brazen, called you whole right to your face, and watched you silently a publicity disgraced. Het is goed, ze kan heel goed zingen, zelfverzekerd. Weet wat ze aan het doen is. Als dit het niet is, dan moet ik ook wel toegeven, dan is niet, dit is dan niet haar ding. Maar dan komt ze er uiteindelijk wel met zingen, want het kan ze gewoon. Why don't you weep when I hurt you? Why don't you weep when I cut you? You don't bleed and the anger builds up inside. Oh, why don't you weep when I hurt you? Why don't you weep when I cut you? You don't bleed and the anger builds up inside. Dankjewel. Ik vind je prachtig. Erg mooie uitstraling. En ik zou wel heel te shaken. Ik zie het. En ik voel het ook. En ik hoor het ook. Ja, dat geloof ik graag. Maar je wil niet weten wat er met je collega's is gebeurd met zenuwen. Die geen noot meer raak konden zingen en die geen timing meer hadden. En jij had het allemaal wel. Ik vond het heel prettig. Hey, wat ik altijd heel plezierig vind, is iemand binnenkomt. Er zijn ook heel veel mensen die binnenkomen. Die beginnen eigenlijk bijna al halverwege die stip te zingen. Zonder zich even te concentreren. Je ging eventjes in jezelf, even rustig. Hoewel dat niet helemaal gelukt is. Nee. Maar ik bedoel, je probeerde je te concentreren en even een rustpunt te maken en van daaruit te starten. Kort samengevat, je zingt gewoon hartstikke goed en je ziet er leuk uit. Dus. Dus welkom bij de volgende ronde. Ik vind jullie helemaal niet vervelend. Dat zijn we ook helemaal niet. Wie zegt dat dan? Wie zegt dat dan? Iedereen die naar buiten komt. Ja, maar die zijn gewoon niet goed genoeg en jij wel. Dus. En sommige mensen vinden het moeilijk om de waarheid te horen. Als iemand niet goed kan zingen, dan zeggen we dat. Dan zeggen we niet, ja, het was wel leuk. Dan zeggen we waarom we denken dat we het niet goed vinden. En dat vinden sommige mensen moeilijk om te horen. Hartstikke bedankt. Echt. Jij ook. Tot bedankt. Oké. Okay. Dag. Dag. Ik wist het wel.